Oneens. Eens. Oneens. Nou, dan zeg ik minder. RTL Nieuws. Scrollen. Cultuur. Nieuwsuur. Wat is liefde? Nou, liefde is omzien naar de ander. Ja, dat is immigratie. Ja, ik ga dat niet oplossen. En de politieke partijen ook niet. Dus het is al heel lang beslist in Europa dat er immigratie moet plaatsvinden. En nergens voor, want dat heb ik van Bart de Graaf gezien. Je mag me wakker worden voor een zak patat. En 's nachts om 3 uur stond hij voor de deur met een zak patat. Dus dat gaan we niet doen. Dat ik gedreven ben en dat ik altijd doorga tot het gaatje. En ik heb een boek geschreven, 11 jaar raadslid. En dat is een samenvatting van alle feiten die ik in de politiek gedaan heb. Wat ik eigenlijk alleen moest doen. Want geen hulp van de media niet, van de burgemeester niet en van de gemeenteraad al helemaal niet. Nou, ik hou me bezig met pensioenen. Dat is mijn specialiteit, ben ik ook in afgestudeerd en ik kan daar dingen in doen.